Waar binnen alle hinders? De meeste hinders binnen buiten. Deze net. Oh, deze. Hey. Pieter. En Rensie Janko. Dit is Tyrijn. Hey. Tekla. En daar is Tjerk. Nee. En daar staan Vera en Tjerkje nog. Zus nog eens net. Maar ik ga eerst naar buiten. Hey Sjors. Daar is je gekingen. Ik ga eerst daar even heen. Kuil. Hey, Hildo. Best hier rond eten. Zal ik een gas? Is dit? Hey. Hildo. Jenny. Hey. En Lianne. Hey. Hallo. Zo leuk dat ze bij buiten staan. Het is nog sinds, je wordt 2 dagen denk ik. Juster en jij Juster zijn we buiten stonden. Maar toen kon ik helaas net naar de hinde staan. Dus nou zeg ik op de camera dat ze buiten binnen. Ik denk, ik ga nou heen. Ja. Oh. Ze zijn nog net zo aardig in elkaar. Oh, braaf. Ik zeg, hier krijg ik wat. Daar. Hier is ze dus heel hutskopt. Nou ja, ze moeten dus even uitvechten. Wie de baas is. Jillo net. Maar waar is de rest? Daar staan meer, daar gaan we heen. Dit is Geertje. Hoi, Wouter Rijn. Hey, ik ben het maar. Hey. Hey. Daar staan ik een peer. En daar. Dit is Jacobien. Hester. En Frida. Hester die moet echt haast smieten. Steeds meer. Hey. Marije, die hinnikte. Kom maar. Hey, Marije.
Hoi. En dat ben nog Mathilde, Sanne en Reina. Wie is wie? Hoe is? Ik denk dat dit Sanne is. Nee. En dit is Reina. Kom maar. Hey, hallo. Weet iemand nog? Dat ik bij Sint Langer in? Geweldig, dat is herkend. Zit Mathilde. Hey. Goed zo. Lekker. Bijna. Hey, Sanne. Dat is weer Reina. Dit is Marije. Hey Frida. Hester. Jacobien. Hey Johnny. Hoi. Is dat wel schoon? Er staan gewoon oren merries in die kampke. Hey. Net leuk hè?